nous croyons que le Seigneur nous sera favorable. We geloven dat de Heer ons genadig zal zijn. L'amour de Dieu De liefde van God a consisté à donner le Fils. bestaat uit het feit dat hij de Zoon gegeven La heeft. Bible dit, car Dieu a tant aimé le monde Want de Bijbel zegt dat de Heer van de wereld hield. qu'il a donné son Fils, En hij hield zoveel dat hij zijn enige Zoon gaf. afin que quiconque croit. Zodat zij die geloven. Donc vous allez comprendre que Dus je zal zien aujourd'hui, dat vandaag le Fils de Zoon, n'est pas physique, hij is niet fysiek, mais le Fils, maar de Zoon c'est la parole, is het woord. car il est la parole faite chair. Want hij is het woord dat vlees geworden Donc is. l'amour de Dieu Dus de liefde van God consiste à ce que le Seigneur puisse te donner la parole. is eigenlijk het feit dat hij zijn woord geeft. Et donner la parole veut dire En het woord geven wil zeggen que quand Dieu parle, dus dat wanneer God praat, tu comprends ce qu'il dit. dat je begrijpt wat hij zegt. Voilà pourquoi, Vandaar, lorsqu'on lui posa la question, wanneer men hem de vraag stelt, pourquoi tu leur parles en parabole? waarom praat je tegen hen in beeldspraak of in parabel? Hij zei, Je leur parle en parabole ik praat tegen hen in beeldspraak, pour que lorsqu'ils vont tendre l'oreille, zodat wanneer ze zullen luisteren, qu'ils n'écoutent rien. dat ze niks horen. Lorsqu'ils vont ouvrir les yeux, En wanneer ze hun ogen zullen openen, qu'ils ne voient rien dat ze niks zien. et qu'ils ne comprennent rien, En dat ze niks begrijpen. qu'ils ne se convertissent point Dat ze zich niet bekeren. et que je ne les guérisse point. En dat ik ze niet genees. Donc Jésus, Dus qui est Jezus, l'amour de Dieu, die de liefde van God is, quand il parle en parabole, wanneer hij in beeldspraak of parabel spreekt, il refuse de sauver les gens. hij weigert om mensen te redden. Et il va dire à ses disciples, Hij zal tegen zijn discipelen zeggen, mais à vous, maar tegen jullie, heureux vos yeux, gelukkig zijn jullie ogen vos oreilles, en jullie oren. parce que vous voyez Want jullie zien et vous entendez en jullie horen ce que wat les prophètes de profeten et les justes en de rechtvaardigen ont voulu wilden voir zien et entendre. en horen. Donc nous comprenons que We begrijpen dus quand la parole de Dieu dat wanneer het woord van God reste parabole, parabel of beeldspraak blijft, nous n'avons pas l'amour de Dieu. dan hebben wij de liefde van God niet. Et la Bible dit En de Bijbel zegt qu'il a envoyé les prophètes dat hij de profeten gestuurd heeft. et les prophètes ont parlé en parabole. En de profeten spraken in parabel, in beeldspraak. Donc quand tu lis la Bible, Dus wanneer je de Bijbel leest, c'est la parabole de Dieu. het is de parabel van God. Voilà pourquoi le plus court verset de la Daarom de Bible kortste vers que tout le monde a retenu à l'école. die iedereen op school heeft onthouden. Jésus pleura. Jezus huilde. C'est une parabole. Het is een beeldspraak, een parabel. Pour preuve, Als bewijs, ce jour-là, die dag, Jésus allait ressusciter Jezus Lazare. ging Lazarus uit de dood wekken. Et je l'ai toujours dit. En ik heb het altijd gezegd. Si Dieu me révèle Als God mij que je openbaart vais ressusciter quelqu'un, dat ik iemand uit de dood zal wekken, aujourd'hui, vandaag, j'appelle toutes les télévisions. ik ga alle televisies oproepen. Parce qu'il faut glorifier le Want je Seigneur. moet de Heer loven. hè? N'est-ce pas? Niet waar? C'est pas mauvais. Het is niet slecht. Hè? C'est après Het is la daarna, résurrection na het feit dat je iemand uit de dood hebt gewekt, qu'il faut regarder mon comportement dat maintenant. je nu naar mijn gedrag moet kijken. Si je ressuscite un mort, Als ik iemand uit de dood wek, au lieu de vous présenter le Seigneur, in plaats van jullie de Heer te je commence à me présenter moi-même. presenteren jezelf, Comprenez que begrijp dan je suis un instrument utilisé par le diable. dat ik een instrument ben die gebruikt wordt door de duivel. Parce que nous avons vu Want we hebben gezien Pierre dat Petrus et Jean en Johannes, pouvoir guérir ze hadden mensen genezen. un paralytique. Iemand die verlamd was. Quand ils ont vu En wanneer ze que zagen les gens les regardaient simplement, dat mensen naar hem keken, ils ont dit, ze hebben gezegd, pourquoi vous nous regardez? waarom kijken jullie naar? Comme si nous avions fait quelque chose. Alsof wij iets gedaan hebben. Nous n'avons rien fait. Wij hebben niks C'est gedaan. au nom de Jésus Het is in de naam van que Jezus cet homme s'est mis debout. dat deze man opstaat. Paul Paulus et Silas, en Silas. ils ont fait des miracles. Zij hebben wonderen. Les gens ont dit, En mensen hebben gezegd, les hommes
de mens, les dieux sous forme d'homme dat het goden in vormen van mensen waren. nous sont apparus. Die zijn voor ons gekomen. Ils voulaient les adorer. Ze wilden hen loven, maar ze zeiden: Nous sommes des hommes comme vous. wij zijn mensen zoals jullie. Pourquoi vous voulez nous adorer? Waarom willen jullie ons Adorer le Dieu qui a fait le miracle. Jullie moeten de Heer loven die dit wonder verricht heeft. Donc je disais, Dus we hebben, ik zei, si le Seigneur als de Heer me révèle mij openbaart que je vais ressusciter un mort, dat ik iemand uit de dood zal opwekken, en tout cas pour la gloire du Seigneur, voor de glorie van de Heer, faut appeler les télévisions des blancs. je moet de televisies van de blanken gaan roepen. Pour la gloire du Seigneur. Voor de glorie van de Heer. CNN, Al Jazeera, Ja, toutes les grandes chaînes. alle grote tv's. Kom. On va là. En we gaan. Un mort. En iemand die Comme dood is, Lazare, net als Lazarus. qui commence à pourrir. Parce que Want quand als ze het il est verrot mort, had, wanneer hij dood is, il y a 2 heures, er is 2 uur eigenlijk. les scientifiques vont venir Wetenschappers zullen komen. vous expliquer En ze gaan jullie uitleggen que c'était une mort dat hij dood was. peut-être cérébrale, Maar misschien is de hersendood te hebben. que son cœur En zijn hart fonctionnait bien. klopte nog. Le cœur het s'est hart arrêté, was mais gestopt. le cerveau fonctionnait Maar het encore. brein werkte nog. Ils ont des explications. Ze hebben een uitleg daarvoor. Mais 4 jours, Maar 4 dagen. l'homme commence à pourrir. De mens begint te verrotten. Et Jésus En Jezus savait wist qu'il allait ressusciter. dat hij ging reizen. Bon, il arrive là-bas Hij komt aan et il pleure. en hij huilt. Théâtre de Jésus. Dat is het theaterfeest. C'est clair, non? Dat is duidelijk toch? Est-ce que vous comprenez? Zien we. C'est du théâtre. Het is theater eigenlijk. Voilà pourquoi nous disons. En daarom zeggen we. Le petit verset là. Die kleine vers. Jésus pleura. Jezus C'est une huilt. parabole. Het is een parabel. Simple. Het is simpel. Ça veut dire quoi? Wat wil het zeggen? Pourquoi Jésus va pleurer? Waarom gaat Jezus Quelqu'un huilen? qui allait être ressuscité. Voor iemand die morgen toch terug weer zou leven eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Zien we. Mais la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, la vérité de waarheid est établie par 2. wordt vastgesteld door 2. Cherchons encore. Laten we nog een vers doen. Il a pleuré encore. Waar heeft het nog eens gehuild? Vous comprendre que Jullie gaan zien dat quand il va regarder Jérusalem, wanneer hij naar Jeruzalem il va encore pleurer. dan gaat hij nog eens huilen. Maintenant, là, quand il pleure, Maar dan wanneer hij huilt, pourquoi vous pleurez? waarom huilen jullie? Ces gens sont Maar incrédules. die mensen zijn ongelovig. Comprends? Il a pleuré Hij huilde parce que les gens sont incrédules. omdat die mensen ongelovig waren. Troisième témoignage. Derde getuigenis. À Gethsemane, In Gethsemane, Jésus Jezus pleure. hij huilt. Il a pleuré. En Là, hij il a huilt. pleuré avec des grands En cris. daar heeft hij met schreeuwde hij hard. Il a pleuré comme une... Vous savez que les femmes pleurent avec des grands cris. Want vrouwen, wanneer ze huilen, soms is het Les vaak hommes zo hard pleurent. schreeuwen. Mannen, Dans Bomba. wanneer wij huilen, Les hommes sont comme ça. Parce qu'il s'est dit, s'ils pleurent, zeggen, als we huilen, surtout nous, vooral les wij, Africains, quand ils pleurent, on te regarde. we kijken naar je. Au moment des problèmes, on te Op dit, problemen zeggen wij niks. quand on va enterrer, Wanneer we gaan lever begraven, les deuils, en dan de dag van de rouw. bah toi aussi tu pleures comme une femme. Jij gaat als Après, on va te een dire. zo gaan we het zeggen tegen jou. Mais à Gethsemane, Maar in Gethsemane il va crier. schreeuwde hij. Parce que Hébreu dit, Want Hebreeën c'est zegt, avec des cris d'angoisse. het was met Des grands cris. geschreeuw van pijn. Ah, il a pleuré. Hij heeft gehuild. Mais là-bas, il a pleuré pour moi. Maar waarom huilde hij daar? Il dit, Hij zegt, si cela est possible, als het mogelijk is, éloigne de moi. verwijder van mij deze beker. De quelle coupe on parle? Over welke beker hebben we het? Les gens vont dire, Mensen gaan zeggen, oh non, ce sont les fouets. nee, het zijn de zweepslagen. Lui ne savait pas Wist hij zelf qu'au moment où on va commencer à le dat fouetter, op het moment dat hij zweepslagen il ne va plus pleurer. dat hij niet meer zal huilen. Il n'a pas pleuré. Hij heeft niet Quand on gehuild. l'a fouetté, Wanneer hij on a mis zweepslagen les épines sur ze sa hebben tête. door een kroon van doornen op hem zijn Là, hoofd il ne gezet. pleure plus. En dan huilt hij niet meer. Apparemment, nos amis de Bandung peuvent Blijkbaar onze vrienden faire les van mêmes exploits. je kunnen dezelfde dingen verrichten eigenlijk. Apparemment, ils ont des trucs, s'ils prennent là, Blijkbaar als ze iets vous nemen, pouvez les taper je comme kunt vous hem voulez. slaan zoals je wilt. Il ne ressent rien. Hij voelt niks. Cet homme-là, Die man, vous croyez que quand il a jij denkt dat, il va pleurer quand on va l'attraper? dat hij ging Il huilen sait wanneer hij déjà. werd gearresteerd. Hij wist het al eigenlijk. Quand on va frapper, Wanneer hij werd ça geslagen. ne fait rien. Het deed hem niks. Mais Maar quand il a dit, wanneer hij zei, j'ai soif, ik heb dorst.
On lui a donné, werd hem. n'est-ce pas, du vinaigre amer. Dus werd hem een bittere vloeisel gegeven. Là, on comprend. En dan begrijpen we, Ça, c'est le symbole dat is het symbool de ce qu'il était en train de dire. van wat hij aan het zeggen was. Si c'est possible, Als het mogelijk is, éloigne de moi cette coupe. verwijder van mij deze beker. Bois Dus drinken ce qui est wat amer. bitter is. Et c'est Rebecca qui nous définit l'amertume. En het is de Rebecca die ons de bitterheid gaat definiëren. Rebecca dit, Rebecca zegt, mon âme mijn ziel est pleine d'amertume. is gevuld met bitterheid. Pour quelle raison? Voor welke reden eigenlijk? Le comportement Het gedrag des filles de Cana. van de dochters van Kain. Est-ce que vous comprenez? Zien we. Donc on comprend que, Dus we begrijpen en réalité, dat in de werkelijkheid ce que le Seigneur wat de Heer voulait éviter, wilde vermijden, c'est de devenir péché. was dat hij was zonde worden eigenlijk. Parce qu'il est saint. Omdat hij heilig is. Un saint Een heilige devenir péché. die zonde wordt. C'est comme ça qu'il a dit. Zo zei hij. Est-ce que c'est possible? Is het mogelijk Mais que ta volonté soit maar faite. dat jouw wil gedaan wordt? Parce que pour pardonner le Want péché, om de zonde te verzoenen, il devrait devenir péché. moest hij zonde worden. C'est comme ça qu'on résout. En het is zo, Il pleura. dat wordt gezegd, hij zal huilen. Lazare. Lazarus, Parce que Lazare want Lazarus est mort is gestorven à cause door du péché. de zonde. Est-ce que vous comprenez? Zien we. Donc Dieu est triste Dus God is verdrietig quand nous péchons. wanneer wij zondigen. Voilà pourquoi Paul dit, En daarom zegt Paulus n'attristez pas le Saint-Esprit. dat je de Heilige Geest niet verdrietig moet maken. Donc Dieu parfois il fait le deuil aussi. God, soms rouwt hij ook. Hè? Hij is aan het huilen. Quand toi tu pêches, Wanneer je zondigt. si tu veux savoir En als je wilt weten si Dieu est triste, of God verdrietig is quand toi tu pêches, wanneer jij zondigt. parce qu'au moment où tu pêches, Want op het moment dat je zondigt, certains chantent hein, sommigen zingen pour le Seigneur. voor de Heer. Il est triste Hij is verdrietig ou il est dans la joie. of hij is blij. Au moment où toi tu pêches, Op het moment dat jij zondigt, on est en train de les célébrer. we zijn hem eigenlijk Dieu est triste. aan het vieren. De Comment vraag is, le savoir? hoe kunnen we het weten nu? Parce que le Saint-Esprit Want habite de en toi. Heilige Geest, Quand tu pêches wanneer je zondigt et que tu ressens la tristesse, en je voelt het verdriet eigenlijk, c'est la tristesse du Saint-Esprit dat is het verdriet van de Heilige qui te Geest communique die jou zegt que ton comportement dat wat je doet n'est pas conforme niet volgens de wil van God is à la nature de Dieu. en niet volgens de aard en de natuur van God. Donc l'amour de Dieu, Dus de liefde van God c'est de nous parler is met ons te praten eigenlijk, en nous révélant la parole. door zijn woord te openbaren. Que cette parole En dat dit woord ne reste pas pour nous niet voor ons parabole, parabel blijft énigme of een raadsel ou proverbe. of een spreekwoord. Quand nous avons Wanneer wij la lumière het licht hebben sur la parole de Dieu, over het woord van God, nous avons l'amour de Dieu. dan hebben wij de liefde van God. Et c'est cette lumière-là En het is dat licht qui transforme dat notre nature. onze natuur transformeert. Parce que lorsque nous connaissons, Want wanneer wij weten, c'est alors que nous agissons. dan kunnen we handelen. Est-ce que vous voyez? Zien we. J'aime bien Ik hou veel les psychologues van psychologen, africains. van Afrikaanse psychologen. Vous savez que Weet je dat? les Blancs sont venus De blanken zijn gekomen pour voir om te zien quel était le niveau wat het niveau was d'intelligence van intelligentie de nos enfants au village. van onze kinderen in het dorp. N'est-ce pas? Niet waar? Ils ont fait les tests Ze hebben testen gedaan qu'ils font aux enfants ici en Europe. die ze voor kinderen hier doen in Europa. Et ils ont conclu En de conclusie que was nos enfants étaient moins intelligents. dat onze kinderen minder intelligent waren. Nos psychologues ont dit, En onze psychologen mais zeiden, comment vous pouvez, maar hoe kun je, si vous allez, als je vous demandez aux enfants qui sont ici, aan de kinderen die hier zijn, toi tu connais weet je, le likelele, de Michele, s'il va savoir ça. en dan Il ne saura pas, hij zal het niet parce weten. qu'il ne vit pas avec le likelele. Want hij leeft niet met die Décris-nous le likelele. beschrijf Il va échouer. hij gaat falen. Zéro. No. Et nous allons le déclarer En we gaan hem moins intelligent. minder intelligent Dat is gewoon verklaren. belangrijk. Zien we. Donc,
Dus qu'il faut poser je moet les questions de par vraag rapport à stellen ce que l'enfant connaît. ten opzichte van wat het Pour kind estimer s'il maîtrise om te zien l'environnement. of hij de omgeving eigenlijk onder de knie Est-ce heeft. que ouais? Zien we. Vous donnez à l'enfant Je geeft aan het kind, cuillère dus je geeft hem et le couteau. een bestek Je lui eigenlijk, dis, mange. een lessen voor het Il sait pas manger. Hij kan niet eten. Toi, tu es non Je civilisé. bent niet beschaafd eigenlijk. Est-ce que vous comprenez? Zien we. Prenez maintenant, Neem nu, donnez-lui deux bâtons. geef hem niet Comme ça se fait en Chine là. zoals ze doen in China. Qu'il les mange. Dat hij eet. Il ne saura pas. Hij zal Est-ce que het vous comprenez? lukken. Donc vous allez comprendre We que gaan dus zien dat si on lui apprend als we hem leren à manger avec deux bâtons, om te eten met 2 stokken, c'est alors que het is dan il pourra commencer à manger avec deux bâtons. dat hij dat gaat kunnen doen eigenlijk. Donc, Dus ces actes zijn sont daden, fonction zijn de acties, ce qu'il reçoit comme instruction et zijn connaissance. eigenlijk in functie van wat hij ontvangt als instructie en kennis. Est-ce que vous voyez? Zien we. Dieu est lumière. God is het licht. Il faut que nous puissions comprendre la parole de We Dieu moeten het woord van God pour agir selon la parole de Dieu. om te handelen volgens het woord. C'est pourquoi la Bible dit, En daarom zegt de Bijbel, cette lumière dit licht nous donne maintenant geeft ons le pouvoir de macht de devenir enfant om de Dieu. kind van God te worden. Parce que tu vas penser comme Dieu Want je gaat denken zoals et agir comme Dieu. en handelen zoals God. Est-ce que vous voyez? Zien we. Donc si tu sais que Dus als je weet dat Jésus pleure pour le péché, dat Jezus helpt voor de zonde, tu vas pleurer pour le péché. dan ga jij ook Je repentit. en je gaat je bekeren. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Tu peux ne pas pleurer ton ami Misschien niet heilig voor je vriend. qui est mort, c'est pas grave. Die gestorven is, dat is niet erg. N'est-ce pas? Niet waar? Même membre de ta famille. Ça, Même c'est si on te dit que c'est toi qui Ook le als sauve. je Parce Want qu'ils ont cru que ze hebben ceux qui ne pleurent pas, dat zij die niet ce sont heilig. ceux-là des sorciers. Dat zijn de Les magers. sorciers ont compris De magers hadden que begrepen s'il ne pleurait pas, als hij niet on helpt, allait le pointer. dat ze hem gingen C'est aanvallen. pourquoi il pleure. Daarom helpt hij hard. Il se roule par terre. En die gaat zelfs op de Et grond. pourtant, c'est lui qui a fait ça. Maar hij is degene die het Est-ce que gedaan vous heeft. comprenez? Begrijpen we. Donc vous allez comprendre que Jullie gaan dus zien la lumière, dat het licht, l'explication de la parole, de uitleg van het woord, nous donne la capacité d'agir comme Dieu, geeft ons het vermogen de participer à la nature de Dieu. om te handelen zoals God. Nous allons lire We gaan lezen dans le livre de Proverbes, in het boek van Spreuken, chapitre 16, Spreuken 16, au verset vers 7 7 jusqu'au verset 16. tot vers 16. Quand l'Éternel approuve le voie d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Mieux vaut peu avec la justice que de grands revenus avec l'injustice. Le cœur de l'homme médite sa voie, mais c'est l'Éternel qui dirige ses pas. Des oracles sont sur les lèvres du roi, sa bouche ne doit pas être infidèle quand il juge. Le poids et la balance juste sont à l'Éternel, tous les poids du sac sont son ouvrage. Les rois ont horreur de faire le mal, car c'est par la justice que le trône s'affermit. Les lèvres justes gagnent la faveur des rois, et ils aiment celui qui parle avec droiture. La fureur du roi est un messager de mort, et un homme sage doit l'apaiser. La sérénité du visage du roi donne la vie, et sa faveur est comme une pluie du printemps. Combien acquérir la sagesse vaut mieux que l'or, combien acquérir l'intelligence est préférable à l'argent. Spreuken 16 vers 7. Als de Heer behagen schept in iemands wegen, zal hij zelfs zijn vijanden met vrede toesluiten. Beter is een weinig met gerechtigheid dan een veelheid aan inkomsten zonder recht. Het hart van een mens overdenkt zijn weg, maar de Heer bestuurt zijn voetstappen. Een beslissend vonnis ligt op de lippen van een koning. In de rechtspraak pleegt zijn mond geen trouwbreuk. Een betrouwbare waag en weegschaal behoren de Heer toe. Alle weegstenen in de Bijbel zijn zijn werk. Voor de koning is het een gruwel goddeloos te handelen, want door de gerechtigheid wordt een troon bevestigd. Koningen hebben een welgevallen aan lippen die oprechtheid spreken. Zij hebben lief wie oprechte woorden spreekt. De woede van een koning is als de bodem van de dood, maar een wijze man verzoent die.
in het licht van het gezicht van de koning is leven. Zijn welgevallen is als een wolk met een late regen. Hoeveel beter is het verwerven aan wijsheid dan bewerkt goud? En het verwerven van inzicht is versierlijker dan zilver. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Mogen de Heer de lezing van zijn woord zegenen. Et qu'il nous donne l'explication de ce que nous venons lire. En dat hij ons de uitleg geeft van wat we gelezen hebben. La Bible dit, quand l'Éternel approuve le voie d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Als de Heer behagen schept in iemands wegen, zal hij zelf zijn vijanden vrede met hem doen sluiten. Bon, je ne sais pas si chacun de nous a déjà vécu cette expérience. Of iedereen van onder ons dat heeft meegemaakt eigenlijk. Mais en tout cas, c'est rare. Maar Je ne sais pas si niet vaak dat het vous gebeurt. l'avez déjà vécu. Ik weet niet of jullie het al hebben Que meegemaakt. tes ennemis comme ça, Dat jouw vijanden, parce que Dieu omdat God t'a agréé, God jou heeft geaccepteerd, tes ennemis viennent t'aider. dat jouw vijanden jou helpen. En tout cas, moi, bon, comme je ne pense pas aux ennemis, Maar omdat ik niet denk aan de vijanden. mais je doute que Maar cela ik twijfel. soit réellement l'expérience de beaucoup d'entre eux. Dat de ervaring is van velen onder ons. Mais Maar lorsque les choses wanneer de dingen sont favorablement disposées pour nous, in ons voordeel zijn vastgesteld of klaargemaakt, nous évoquons généralement cette écriture. we nemen vaak deze vers eigenlijk. Que si Dieu Dat als God t'agrée, jou accepteert, n'est-ce pas, waar, il va disposer même tes ennemis hij gaat zelfs jouw vijanden klaarzetten en ervoor zorgen dat ze jou helpen. favorablement pour toi. In jouw voordeel. Mais comme nous le disons, Maar zoals ze zeggen, certains d'entre nous sommigen onder ons, peuvent vivre cela. ze kunnen dat meemaken. C'est-à-dire qu'attrapé par des bandits Dat wil zeggen, je wordt door een bandiet qui voulaient te faire du mal, en hij wilde je pijn doen. et un d'entre eux En één van hen Après, zegt daarna, laissez-les weet je wat, partir. laat hem gaan. N'est-ce pas? Niet waar. C'était des gens qui voulaient te faire du mal. Het waren mensen die jou pijn wilden. Après, ils disent En dan zeggen ze qu'ils partent. dat je kunt gaan. Mais beaucoup d'entre nous Maar velen onder ne ons vivent pas des expériences pareilles. maken Non, zo'n la dingen parole niet mee. de Dieu, Maar het woord van God elle est is vraie. waar. Si Dieu Als God t'agrée, jou accepteert, il va disposer tes ennemis hij gaat zelfs jouw vijanden, favorablement pour toi. hij gaat zelfs ervoor zorgen dat jouw vijanden niet in jouw weg komen. Bon, maintenant, si tu as la foi, Maar als jij niet het geloof hebt, comme les gens qui vendent le boudin, zoals mensen die les gens qui vendent le boudin c'est saucisse. mensen die kleine vleeswaren verkopen, Tu peux commencer à essayer je kunt beginnen proberen, pour savoir si Dieu t'a agréé. zien of God jou heeft geaccepteerd. Demander service à tes ennemis. Je vraagt de gunst aan je vijanden om te zien of ze jouw gunsten willen doen. Est-ce que ouais? Zien. Mais dans la parole de Dieu, Maar in het woord van il y God, a eu des situations comme ça. er zijn dus ook omstandigheden geweest. Vous allez vous rappeler Jullie gaan je herinneren l'histoire het verhaal de Mardoché. van Mardochée. Vous allez comprendre que Jullie gaan zien il y a eu dat un monsieur qui travaillait chez le roi. er een man was die werkte bij de koning. Et le roi va l'élever. En de koning zal hem verheffen. Il était élevé dans le royaume. Hij was in het koninkrijk eigenlijk Et verheven. tout le monde s'agenouillait devant lui. En iedereen ging knielen voor hem. Sauf Behalve Mardoché. Mordechai. Pourquoi? Waarom? Mardoché était juif. Omdat hij Joods was. Et selon les juifs, En volgens de Joden, la Bible dit, de Bijbel zegt, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. je zult geen andere koning hebben voor mijn gezicht. Tu ne te feras pas des choses, En je zult je geen la dingen maken. représentation des choses Je zult geen representaties maken qui sont au ciel, van dingen die in de hemel sur la zijn, terre, op aarde sur la terre, en onder de aarde. pour te prosterner devant. Om daarvoor te knielen. Donc Mardoché Dus Mordechai ne peut pas se prosterner devant une créature. kan eigenlijk niet voor een creatie knielen eigenlijk. Mardoché a refusé. En hij weigerde. Et on est allé dire En hij werd gezegd à Aman, tegen Aman,
que dat Mardoché Mordechai, refuse hij weigert de pouvoir s'agenouiller. om te knielen. L'homme va se dire, En de man gaat zeggen, non seulement je vais punir niet alleen ga ik hem straffen, Mardoché, mais je vais punir tous les juifs. maar ik ga alle Joden straffen. Mais il n'avait pas ce pouvoir. Maar hij had die macht niet. Il est allé vers le roi. Hij is naar de koning Il a gegaan. dit au roi, En hij zei tegen de koning, il y a un peuple er is een volk qui a une loi dat een wet heeft différente de tous les peuples. die anders is dan alle andere volken. Et à cause de ces lois, En door die wet il ne veut pas obéir willen ze niet gehoorzamen aux ordres que tu donnes. aan de orders die u geeft. Donne-moi, Geef mij, n'est-ce pas, le mandat geef mij het mandaat aan de pouvoir réellement faire périr om tous ces juifs. al die Joden te vernietigen. Et je vais t'amener En ik zal je 10 000 talents. 10.000 talenten brengen. On lui a donné l'argent. Hij werd hem het geld gegeven. Le roi lui a donné le sceau, l'anneau, qui avait son sceau. En de koning gaf hem ook de ring waar de zegel op Et il was. va écrire En hij zal schrijven à toutes les provinces qui étaient sous la domination du roi Assyrus. Hij gaat eigenlijk naar alle provincies schrijven die onder de macht waren van de koning Assyrus. Pour qu'on fasse périr les juifs. En er werd gezegd dat ze de Joden moesten vernietigen. C'était signé en son nom Het werd in zijn naam getekend avec son anneau. met zijn zegel, met zijn ring. Donc quand le peuple Dus wanneer het volk a entendu, hoorde, le peuple a su que het volk wist ce roi, dat deze koning, c'est leur ennemi. dat is hun vijand Est-ce eigenlijk. que vous voyez? Zien we. Quand Mardoché En wanneer Mordechai het hoorde, Mardoché hij va aller consulter Esther. Hij gaat Esther eigenlijk raadplegen. Si vous connaissez l'histoire d'Esther, En als jullie het verhaal van Esther Mardoché lui avait dit, ne révèle pas d'où tu viens. je moet niet openbaar van waar je komt eigenlijk. Parce qu'il savait Want hij wist dat. que s'ils savent que c'est une juive, Dat als ze wisten dat ze on Joods was, pouvait lui faire du mal. dat ze haar pijn konden doen. Est-ce que vous allez comprendre que Dus jullie gaan begrijpen dat. quand il va aller, Dat wanneer hij gaat, Esther Esther ne va pas la recevoir, gaat va dire ontvangen en gaat zeggen, que non, je ne peux pas voir le roi, ik kan de koning niet parce zien. que si je vois le roi Want als ik de koning zie, sans qu'il m'appelle, zonder dat hij mij oproept, je risque de mourir. dan loop ik het risico om te sterven. Et Mardoché va dire, Mordechai zal zeggen, si Dieu t'a placé là-bas, als God jou daar geplaatst c'est heeft, pour des moments pareils. dat is het voor zulke momenten eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Zien we. Si Dieu t'élève, Als God jou verheft, c'est pour que tu sois capable d'aider tes frères. dat is zodat je je broeders kunt helpen. Tant qu'ils n'ont pas besoin, Zolang ze het niet nodig hebben, profite de ton élévation, de ton argent. profiteer van van je geld Mais alleen. le jour où ton frère aura des problèmes, Maar de dag dat jouw broeder een probleem zal hebben, tu veux qu'il aille où? waar wil je dat hij naartoe Il va gaat? venir chez toi. Hij gaat bij jou komen. Est-ce que vous voyez? Pourquoi on est frères? Waarom zijn we broeder? On est frères We zijn broeder pour s'entraider. om elkaar te helpen. Est-ce que vous voyez? Zien we. Donc quand tu as des Dus problèmes, wanneer je problemen hebt, n'aie pas honte je moet geen schaamte hebben d'aller vers ton frère om naar je broeder te gaan. pour lui poser le Om problème. hem jouw probleem te stellen eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Zien we. C'est pourquoi moi j'ai toujours dit, Daarom zeg ik j'ai altijd, pas besoin de prédication ik heb geen predikingen nodig. pour que vous puissiez venir s'aimer. Zodat jullie hier, Le jour où j'aurai des de problèmes, dag dat ik problemen zal je vais hebben, venir ik zal komen. pour vous dire j'ai besoin Om te d'argent. zeggen, ik heb geld nodig. Donnez-moi l'argent. Geef mij geld. C'est pourquoi je prie En daarom bid ik pour que vous soyez dat réellement jullie prospères. welvaart zullen hebben. Est-ce que vous voyez? Zien we. Quand tu es prospère, Wanneer je welvaart hebt, je sais ik weet que c'est comme une banque. dat het net als een bank is eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Zien we. Quand j'aurai des problèmes, Wanneer ik problemen zal hebben, je vais regarder qui est ga prospère parmi kijken nous. wie heeft er veel welvaart in. Et je vais venir. En ik zal vragen eigenlijk. Voilà pourquoi j'ai dit aussi. En daarom zeg ik, Quand toi aussi tu as des problèmes, wanneer jij problemen tu hebt vois que le pasteur est en je prospère. ziet dat de pastoor welvaart heeft, kom. On est frères, non? We zijn broeders toch? Si moi je peux venir, Als ik kan komen, c'est que toi aussi tu peux venir vers moi. dat zegt dat jij ook bij mij Est-ce que kan vous komen. comprenez? Begrijp je? D'ailleurs, En s'il fallait venir, il fallait plus venir vers moi que je zou eigenlijk, moi je viens vers vous. je zou eigenlijk eerder naar mij toe moeten komen dan ik naar jou. Et En Esther Esther va gêner. gaat vasten. Et après avoir gêné, En nadat ze vous gevast allez heeft, voir que jullie gaan zien dat
la condamnation Dus eigenlijk qui était sur le peuple, het oordeel dat op het volk was. l'ordre du roi, Dus de orde van de koning. Dieu va changer cela. God zal het veranderen. Est-ce que vous voyez? Zie, Lui qui était ennemi du peuple. hij die vijand van het volk Mais was. parce que Dieu a agréé ce Omdat peuple-là, God dat volk heeft il va geaccepteerd. disposer le roi Hij gaat eigenlijk die koning favorablement. doen Et nous connaissons l'histoire. veranderen van mening. En we kennen het verhaal. Aman sera Aman réellement pendu. zal worden opgehangen eigenlijk. Ça, c'est une image Dat is een beeld eigenlijk de la Bible van de Bijbel qui nous montre. die ons laat zien. Mais si vous regardez, Maar als je gaat kijken, on avait we hadden les Juifs de Joden et les autres nations. en de andere landen. Dans la parole de Dieu, In het woord van God, la signification de betekenis van Jood, c'était quoi? wat was het Que eigenlijk? les Juifs, Dat de Jood c'était le peuple de Dieu. het volk van God was. N'est-ce pas? Niet waar? Les Juifs De Jood étaient en alliance avec Dieu. was in verbond, in alliantie met God. Et le reste du peuple, En de andere landen, c'était le peuple andere volkeren qui waren, n'avait pas de relation avec Dieu, waren eigenlijk mensen die geen relatie hadden met God. qui ne pouvaient obéir à Dieu. En die niet aan God konden Donc gehoorzamen. c'est un problème Dus dat is een probleem entre Juifs tussen Jood et non-Juifs. en niet-Jood. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Et là, En daar, Paul va pouvoir expliquer Paulus gaat uitleggen, pour dire que om te zeggen dat, qui est Juif? wie is Jood? Ce n'est pas celui Dat is niet degene qui en a die, l'extérieur, die van uiterlijk, mais le véritable Juif, maar de echte Jood, c'est celui qui l'est intérieur. dat is degene die het is van binnen. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Donc on est, Dus we zijn, il est en train d'expliquer que dus hij legt uit le dat, véritable Juif, dat de echte Jood, c'est celui qui est dat is degene à l'intérieur. die van binnen, het van N'est-ce binnen pas? is. Begrijpen we? Et En il va pouvoir démontrer hij gaat que ook laten zien ce n'est pas l'extérieur dat het niet het uiterlijk is, qui est réellement attaché à Dieu. dat verbonden is aan God. Le même Paul En diezelfde Paulus, va expliquer hij gaat uitleggen que quand vous voyez dat wanneer je twee n'est-ce pas, vous allez ziet, croire que dus je gaat zien ça explique nécessairement deux personnes dat différentes. het twee verschillende personen uitlegt. Paul va prendre les deux. Paulus gaat die twee Il nemen va les mettre dans un seul. en hij gaat die in één zetten. Il va commencer à dire En hij gaat beginnen zeggen que dat quand j'étais sans loi, wanneer ik zonder wet was, je vivais. ik leefde. Mais quand la loi est venue, Maar wanneer de wet gekomen je is, suis mort. ben ik Il va se poser la question. En dan gaat zich de vraag Mais la loi, maar de c'est wet, une bonne chose. dat is een goed La ding. parole de Dieu, Het woord van c'est God une bonne chose. is een goed Mais ding. qu'est-ce qui fait que Want wat la zorgt parole dat het woord puisse m'apporter la mort? mij de dood brengt? Il va comprendre. Hij had C'est pas la begrepen, parole. het is niet het woord. Il se dit, mais Hij c'est zegt, qui? maar wie Il is dit het? non, non, Hij non. zegt nee. C'est le péché. Het is de Et il zonde. démontre, En hij laat le zien péché habite où? waar woont de Il va zonde. dire, le péché, De zonde, c'est que le péché habite wat zeggen? dans ma chair. Dat de zonde in mijn Est-ce que vous vlees, comprenez? in mijn lichaam. Là, il se dit, En dan zegt hij, moi, l'homme intérieur, ik, de innerlijke mens, l'ami de Dieu. de vriend van God. Vous savez que l'homme intérieur, c'est l'ami de De Dieu. innerlijke mens, dat is eigenlijk de vriend van God. Un ami, Een vriend il est ami is vriend parce qu'on a les mêmes goûts. omdat wij dezelfde smaak N'est-ce pas? Niet waar? Il est ami Hij is vriend parce qu'on a les mêmes omdat aspirations. wij dezelfde hoop hebben. Parce que Dezelfde si toi tu dis doelen. A, Want als je l'ami A dit zegt B, en je vriend allons à droite, il dit allons à gauche, vous allez finir par vous séparer. Uiteindelijk Est-ce que vous comprenez? gaan jullie uit elkaar. Deux personnes ne peuvent pas marcher ensemble s'ils ne s'accordent pas. Twee mensen kunnen niet samenlopen als ze niet overeenkomen. Or, au En commencement, in het begin, Dieu créa l'homme. God heeft Qu'est-ce qu'il a de fait? man gemaakt. Il Wat a heeft hij gedaan? rassemblé Hij heeft le sable. het zand verzameld. Mais d'où venait le Maar sable? van waar Le het sable zand? venait de la Het terre. kwam van de aarde. Il a fait En Adam. hij heeft Adam gemaakt. Mais la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, quand Dieu a fait Adam, wanneer hij Adam gemaakt heeft, Adam était encore un cadavre. Adam was nog een lijk. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Mais pour que Adam Maar agisse, zodat Adam ging handelen. il a fallu que Dieu prenne le souffle, God moest puisse souffler en Adam. de adem nemen en hij moest in Adam blazen eigenlijk. Chez Adam, En in Adam il y avait quelque chose de Dieu. zat eigenlijk iets van God. C'était le souffle. Dat was zijn Est-ce adem. que vous comprenez? Begrijp je? C'est ce que Paul est en train d'expliquer. En dat is wat Paulus uit- Voilà pourquoi Vandaar, ce souffle-là, cet homme Adam, intérieur, de innerlijke mens, a toujours envie de servir wil Dieu. God zal altijd dienen eigenlijk.
Voilà pourquoi parfois tu te dis, Daarom zeg je, non, je dois changer. ik moet C'est veranderen. l'homme intérieur Het qui is de parle. innerlijke mens die N'est-ce pas? praat eigenlijk. Mais Paul dit, Maar Paulus, mais maintenant, maar nu, cet homme qui est à l'intérieur, degene die van qui binnen veut servir die Dieu, God wil dienen, est empêché par qui? door wie wordt hij Il gestopt? est empêché par Hij wordt gestopt la chair. door het vlees. Dat is door het toch lichaam. onmogelijk? Begrijp je? Donc la chair Dus het l'empêche. vlees verstopt hem eigenlijk. À ce moment-là, En op dat moment, qui est l'ennemi wie is de vijand de l'homme intérieur? van de innerlijke mens? C'est la chair. Dat is het vlees. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Voilà pourquoi, quand tu Ah. prends la décision Wanneer jij de de beslissing servir Dieu, om God te si dienen, Dieu t'agrée, als God jou accepteert, alléluia, il va disposer ton ennemi. hij gaat zelfs Ne jouw cherche vijand, pas le voisin du coin là-bas. hij gaat zelfs jouw vreesheid met je vijand. Je moet niet naar je buurman kijken. Quand nous parlons des ennemis, Wanneer we on het voit over toujours hebben, le voisin. dan kijken we altijd Les naar gens du de quartier. buurman of de mensen Voilà van de pourquoi nous weg. chantons. Daarom zingen we. Que mes ennemis ne meurent point. Vijanden Ils niet voient sterven. comment je vais prospérer. Zodat ze zien hoe Nous het savons zal zijn. voir. Zodat ze zien Quand tu te maries, dat wanneer je gaat là tu trouwen, es fier. dan ben je trots. N'est-ce pas? Niet waar? Ils ont vu. En ze hebben Ils se gezien. sont moqués de moi. En ze hebben Est-ce que vous mij comprenez? bespot eigenlijk. Pourquoi? Waarom? Parce que Want nous voyons toujours que wij zien les altijd ennemis dat de vijanden, sont les autres. dat zijn de Mais anderen. nous avons l'ennemi de Dieu avec nous. Maar wij hebben de vijand van God, La chair. het vlees. Voilà pourquoi il va continuer. Daarom zal hij verder Pour gaan dire om te zeggen que ceux qui aiment la chair dat zij die van het vlees houden, sont ennemis de qui? van wie zijn ze vijand? Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? L'ami de mon Dat ennemi, is de vriend van mijn vijand. c'est mon ennemi. Dat is mijn C'est un vijand. verset biblique. Dat is een Bijbelse vers ook, hè? C'est Romains chapitre 8. Romeinen 8 is het. Ceux qui deviennent amis de la chair Zij die vriend van het vlees worden, deviennent ennemis de Dieu. worden vijand van God. Parce que la chair Want het vlees est ennemi de Dieu. is vijand van God. Voilà pourquoi, En vandaar, au commencement, in het begin, Dieu va dire God zal zeggen au serpent, tegen de slang, tu vas ramper, je zult op je buik kruipen tu vas manger la en poussière. je zult stof eten. National Geographic nous a National aidé. Geographic heeft ons geholpen. Hè? Nous avons suivi les We documentaires. hebben documentaires On gevonden. a regardé toutes les sortes de serpents. En we hebben alle soorten slangen. Aucun d'entre eux Geen enkele van hen ne mange eet, la poussière. eet stof eigenlijk. Nous avons vu que les We serpents hebben mangeaient gezien dat de slang, les crapauds, dat die slang kikkers les eet. rats, Of n'est-ce pas? wat, Ils mangeaient hij at pas la poussière. geen stof eigenlijk. À ce moment, on doit se poser la En question. dan moeten we ons de vraag stellen. Mais qu'est-ce que Dieu voulait dire? Maar wat wilde God zeggen eigenlijk? Est-ce que vous voyez? Dieu a répondu. God heeft Il geantwoord. a dit à Adam, Hij zei tegen Adam, tu es poussière. je bent stof. Est-ce que vous comprenez? Zie je? Tu Je retourneras zult terugkeren à la poussière. tot stof. Or, manger, En eten, même les Quinois, zelfs mensen van kind weten het, hè? n'a condamné. Ik zal het echt eten. Cela voudrait dire, Wat te zeggen dat? donc je vais te tabasser et te dominer. Ik ga je slaan, ik ga je domineren eigenlijk. Donc le Quinois, c'est ça. Dus zelfs mensen van Kinshasa De weten manger. dat eten, Veut dire wat zeggen, dominer. Est-ce que domineren. vous comprenez? Begrijpen. Or, il dira En hij zal zeggen que je mets inimitié dat ik, entre toi en, et la postérité de la femme. dus dat ik eigenlijk, dat ik jou vijand maak van de nakomeling van de Entre vrouw. toi et la femme, Maar tussen jou en de ta vrouw postérité avec ja, la postérité nakomeling de la femme. en de nakomeling van de vrouw. Donc on comprend que Dus we begrijpen le dat, diable dat de duivel domine sur la chair. het vlees domineert. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc quand quelqu'un est Dus charnel, wanneer iemand lichamelijk is, vous allez comprendre que je gaat begrijpen dat il est ennemi de Dieu. hij is eigenlijk een vijand van God. Si Dieu t'agrée, En als God je accepteert, il va disposer ta chair hij gaat zelfs jouw vlees pour que ta chair obéisse même à la parole de Dieu. zodat zelfs jouw vlees gehoorzaamt aan het woord van God. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Parce que si ta chair Want als jouw vlees ne veut niet- pas obéir à Dieu, als jouw vlees of jouw lichaam niet wilt gehoorzamen aan God, tu vas souffrir. dan zul je lijden. Tu vas souffrir comme ça. Je zult lijden. N'est-ce pas que nous disons, Is het niet zo dat we zeggen? os de mes os, Bot van mijn chair bot, de ma chair. vlees van mijn vlees. Bon, cette chair-là, Maar dat vlees nu, hein, cette femme-là, en die vrouw nu, s'il ne veut pas obéir, als ze niet gehoorzaamt,
Tu fais les AVC, Je gaat misschien een Tu fais les hartinfarct tensions. krijgen, je krijgt tu fais hoge les druk. gastrites. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Tu tombes malade, Je non? wordt ziek toch? Pourquoi? Waarom? Parce que ta chair Omdat jouw vlees ne veut pas obéir. niet wat gehoorzamen. Maintenant, quand nous parlons de la chair comme ça, avant que nous voyons Ève, Voordat we Eva il faut voir d'abord je moet eerst sa propre chair. jouw eigen vlees zien. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Voilà pourquoi, Vandaar, quand tu n'arrives pas wanneer het je niet lukt à mettre ta chair om jouw vlees dans l'obéissance de la de parole, gehoorzaamheid van God te brengen, tu ne seras pas dan zul je niet un bon disciple du Seigneur. een goede discipel van God Tu ne zijn. seras pas Je zult niet un enfant de Dieu. een kind van God zijn. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Tes voies, Jouw wegen, les voies du Seigneur de wegen van de Heer, ne seront pas claires. die zullen niet duidelijk zijn. Le premier ennemi, De eerste vijand, c'est ta chair. dat is jouw vlees. Voilà pourquoi, En vandaar, quand tu es charnel, wanneer jij lichamelijk bent, c'est cet ennemi-là het is die vijand qui va coopérer avec tous les ennemis lointains die eigenlijk met alle andere vijanden zal samenwerken pour venir te faire du mal. om jouw pijn te doen. Est-ce que vous voyez? Zien we. Quand tu refuses, En wanneer je weigert, tu vas coopérer avec une femme qui a le sida. je gaat samenwerken met iemand die aids heeft waarschijnlijk om jouw pijn te doen. C'est comme ça que ça se fait, non? Zo gebeurt het. Ta chair t'a connu. Jouw lichaam heeft jou Et geleid. tu as le sida. En je hebt aids gekregen. Après, tu commences à En prier. je begint tot de Heer te Oh bidden. Seigneur, Oh Heer, oh Seigneur. oh Heer. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, si nous als wij mourons sterven et ressuscitons, en herrijzen, Dieu God, dit, hij zegt, il va ressusciter nos membres. hij gaat onze Cette leven, chair de va lichaam devenir herrijzen. favorable En het gaat dan pour la parole. gunstig worden voor het woord eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we. Et à ce moment-là, En op dat moment, tu ne seras plus redevable dan zul je niet meer afhankelijk zijn à celui qui domine sur la van chair. degene die het lichaam, het vlees domineert. Quand tu es charnel, Wanneer je lichamelijk bent, tu permets aux ennemis de Dieu dan laat je toe eigenlijk de te faire du mal. dat de vijanden van God jou pijn doen. Voilà pourquoi, En vandaar, lorsqu'on est réellement wanneer we spirituel, spiritueel zijn, ils ne peuvent pas dominer sur toi. ze kunnen jou niet Ils domineren. n'ont aucun pouvoir Ze sur toi. hebben geen enkele macht over jou. S'ils ont le pouvoir sur toi, Als ze macht hebben over jou, comprends que begrijp dat, ta chair dat jouw lichaam, est complice. dat die eigenlijk een partner is eigenlijk. Si Dieu agrée Als God tes voies, jouw wegen accepteert, il va disposer ton corps hij gaat zelfs jouw lichaam doen veranderen eigenlijk. pour que ce corps Zodat- serve le Seigneur. Dus dat lichaam de Heere dient. Et ça deviendra, la parole de Dieu va devenir facile. En het woord van God zal gemakkelijk worden. Voilà pourquoi Vandaar- beaucoup de chrétiens sont Veel des christenen hypocrites. zijn hypocriet eigenlijk. Et En- les gens qui ne prient pas, Mensen die niet bidden, ils ont constaté cela. ze hebben dat meegemaakt. À quoi bon aller Wat is prier? het nut Ces gens om te gaan sont bidden? plus païens que nous. Die mensen zijn erger dan ons eigenlijk. Et vous savez aussi En que jullie weten ook quand nous prions, dat wanneer we bidden, nous devenons wij worden eigenlijk. trop critiques. We worden heel kritisch eigenlijk. On supporte We difficilement verdragen moeilijk. Hè? les autres. We verdragen mensen moeilijk. Et on ne sait pas les pardonner assez facilement. En Les we païens zijn moeilijk se pardonnent vergeven. parfois. Kinderen onder elkaar, ze vergeven elkaar. Hè? Que tu pries avec nous, Of je met ons que tu nous quittes. of je ons verlaat. Regardez le comportement de ceux qui prient. Kijk nu naar het gedrag van degenen die bidden eigenlijk. Tu deviens l'ennemi numéro Je 1. wordt de eerste vijand eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Zien we. Pourquoi? Waarom? Parce qu'on veut Omdat we montrer willen laten zien. une image que nous ne sommes pas. We willen eigenlijk een beeld afgeven dat wij niet zijn eigenlijk. Voilà pourquoi En vandaar, on remarque. Vandaar C'est merken we vrai, op, on ja, ne va waar- plus dans le concert de Fali. we gaan niet meer naar het concert van C'est plus Het is facile. gemakkelijk misschien. Mais Maar c'est le comportement qu'on a envers les autres. het is het gedrag dat we hebben ten opzichte van andere mensen. Het is dat belangrijk is. Ils sentent Ze voelen la méchanceté. de gemeenheid. Ils sentent Ze voelen réellement que werkelijk dat, nous n'avons pas d'amour. dat we geen liefde hebben.
Nous les méprisons. Dat wij hen Ça se eigenlijk sent. onderdrukken. Ze Hey, voelen het. En ze Entre nous encore, maar tussen ons dan. on se trompe, We verdriegen on elkaar. se calomnie. We roddelen. Après, quand ils regardent, En dan wanneer ze kijken, vaut mieux moi het is beter dat que j'aille me distraire ik me ga afleiden. avec Fali Met au lieu Fali. de venir dans l'église. Dan dat ik naar de kerk kom. C'est à cause d'eux. Het is door die mensen eigenlijk. Door die broeders. Parce que Want les ennemis que nous avons de vijanden die wij hebben, ne sont pas zijn niet disposés favorablement gunstig pour gesteld servir le Seigneur. om de Heer te dienen. Qu'est-ce que la Bible dit encore? En wat zegt de Bijbel nog? Mieux vaut peu avec la justice que de grands revenus avec l'injustice. Beter weinig, maar met oprechtheid, dan oneerlijk verkregen rijkdom. Ici, vous allez comprendre que En hier ga je begrijpen dat nous aimons wij houden ervan om veel te hebben. n'est-ce pas? Niet waar? Mais cependant, Maar het is la Bible est en train de zo dat de montrer Bijbel laat zien que celui qui a peu, dat degene die mais qui a weinig la justice, maar die gerechtigheid heeft, est mieux que celui qui a beaucoup, dan degene mais qui n'a pas la justice. die veel heeft, maar N'est-ce pas? ongerechtig is eigenlijk. Bon, Oké. c'est sur le plan Het is op het plan, spirituel, hein? op het spiritueel plan. N'est-ce pas? Niet waar? Parce que Want si tout le monde veut devenir politicien au Congo, als iedereen politici c'est wordt, parce qu'ils savent que dat is omdat ze les weten politiciens ont beaucoup, non? dat politici veel geld ontvangen, toch? Même les pasteurs abandonnent Zelfs de pastoren la die chair. Pour devenir verlaten de politici. kerk om politici te worden. Eux-mêmes savent que En dans ze la weten politique zelf là-bas, dat in de politiek daar, en tout cas, là-bas c'est daar is het moine. kind voor kind. Hè? C'est comme ça. Zo is La het. politique c'est comme ça. De politiek, zo is het daar. Hè? Ils le savent, Ze weten het. mais ils Ah. se lancent. Ze gaan er toch op Parce que- in. Want ze weten En réalité, dat in werkelijkheid nous avons besoin wij hebben, de beaucoup gagner. wij hebben eigenlijk het verlangen om veel te verdienen. Maintenant, qu'est-ce que le Seigneur veut dire? Maar wat wil de Heer nu Parce que zeggen? nous savons déjà, Want wij weten nou, hè, bon, on se console, we troosten les elkaar, biens mal acquis dat ne profitent jamais. het slechte, dat iets dat je slecht gekregen hebt, dat niet zal dienen. Hè. Mais j'ai entendu quelqu'un Maar ik heb iemand horen zeggen, dire, les papas de vader, de nos politiciens actuels dus de vaders van onze huidige politici, ont dominé nos papas. hebben onze vaders gedomineerd. Maintenant, ce sont les enfants Maar het zijn nu de qui kinderen dominent sur nous. die ons Et domineren. leurs enfants En hun vont kinderen dominer sur nos enfants. zullen over onze kinderen domineren. Ah, il a dit non. Hij zei C'est nee. ces gens ici. Wat zeggen dat deze mensen hier? Eux resteront Zij zullen, des bourgeois. Nous, on restera de pauvres. en wij zullen arm blijven. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Apparemment, Mitsubishi, En blijkbaar Mitsubishi, il avait eu l'argent malhonnêtement hij heeft het geld op een slechte manier gekregen. au Japon. In Japan. On lui a dit, tu ne sors pas du Japon. Je verlaat Japan niet. Parce qu'il savait que Want hij wist, s'il sortait du Japon, als hij Japan ging verlaten, il allait dépenser l'argent. dan ging hij geld uit. Comme peut-être on n'a pas eu Omdat wij het les niet, preuves omdat we bewijs pour hebben gehad, montrer que om te laten zien dat tu as volé, je gestolen hebt, tu restes au Japon. je blijft in Japan. Il a fini par investir. Uiteindelijk heeft hij geïnvesteerd. Maintenant, ses enfants, Maar zijn kinderen mère de faim, gaan zij van honger lijden. ça profite, non? Zij hebben er toch profijt van, toch? Apparemment. Je dis, hein, moi vous savez comme on aime bien. Waar, van? On a dit ceci. On a dit cela. Moi aussi j'entends comme Ik vous. hoor ook zoals iedereen. On a dit que Er werd gezegd dat le propriétaire de Facebook, de eigenaar van Facebook, c'était pas son idée. het was niet zijn C'était l'idée idee. des gens. Il a pris ça. Het was een idee van iemand Maar anders. hij had l'argent. Maar nu heeft hij geld. Vous croyez que, est-ce qu'il est marié? Ja. Hij is Il getrouwd. a déjà un enfant. Vous croyez vraiment cet Dus enfant? jullie denken dat het kind en zijn vrouw, Cet enfant aura des problèmes. dat ze problemen zullen hebben. Hein? Bill Gates, il parlait, Bill je Gates, ne sais pas. pareil. Il dit, pas le pasteur a dit, moi aussi j'entends. Ik hoor ook dingen. Comme vous aimez les rumeurs. Omdat jullie van Moi aussi geruchten j'aime les Ik rumeurs. hou ook van geruchten. Mais j'aime les rumeurs. Maar ik hou van geruchten. Quand même qui, Die il blijven. paraît.
die het Et puis il dit, het ce n'était pas son blijkbaar, idée, c'était pour son ami, il a pris. blijkbaar het idee van Bill Gates was niet zijn idee. Aujourd'hui, Hij had het gestolen van een vriend. Maar vandaag Bill Ça Gates n'a pas profité. heeft daar geen profijt van gekregen. À supposer que c'était vrai. En als we nu vanuit gaan, Parce que les bien maladies n'ont pas profité. is het dan zo dat de rijkdom slecht verkreeg, dat ze geen profijt van krijgen. Est-ce que vous voyez? Zien we. Voilà pourquoi notre raisonnement ne doit pas se limiter sur la terre ici. Onze redenering moet niet op aarde blijven. Maintenant, pour savoir ce que Dieu voulait Maar om dire, te weten wat God wilde zeggen. vous connaissez l'histoire de David, non? Jullie kennen het verhaal van David toch? Hein? David hij had, n'est-ce pas, des femmes. hij had vrouwen. Il va se promener En hij gaat wandelen. et voir la femme d'Uri. En hij gaat de vrouw van Il Uri. se laver. En ze was aan het wassen. Ze gaan het wassen. C'est qui? Ah, wie is dat? Malgré les balustrades. Ondanks die balustrades. Vous savez que les balustrades, c'est fait pour ne pas tomber. Dat is eigenlijk gemaakt. Malgré ça, il est tombé. Maar ondanks dat is hij toch gevallen. Vous comprenez? Begrijpen we? Parce qu'on Wat er a... wordt- Frère, Broeder, faut pas pécher. je moet niet Faut pas- zondigen. Vous gardez l'homme. Malgré ça, Ondanks il va dat. pécher. Hij gaat zondigen. Est-ce que vous comprenez? Begrijp Il je? regarde. En hij kijkt. C'est la femme de qui? Ah, wie is vrouw? Ah, de vrouw van Uri. Amenez cette femme. Breng die vrouw naar mij. Il couche avec la femme. En hij sliep met die vrouw. Et En Dieu, God, son son. hij is een overroelaar. Hè? Want God, Un vrai sonnet. want hij is iemand die echt roddelt. Hè? Lui, il a fait. Il a cru que Hij dacht van, la femme grosse. de vrouw wordt zwanger. David après. En David daarna, Il revient. Uri komt. Il est revenu. Uri is gekomen. Va te reposer avec ta femme. Ga rusten met je vrouw. Il rit Uri, tellement qu'il avait l'amour dat hij zoveel liefde had de l'armée. van het leger Me zei, réjouir. ik kan Pendant que mes soldats. niet genieten terwijl mijn soldaten. Problème. Ah, is echt een probleem. Bon, Oké, je vais sacrifier cet homme. ik ga deze man Wat is dit opofferen. staat, no? Jullie kennen het verhaal toch? Il a sacrifié Uri. Hij heeft Uri opgeofferd. Après, Nathan vient. En dan komt Nathan. Nathan vient lui reprocher. Nathan komt hem eigenlijk berispen om te zeggen. Il y avait un homme Er was een man qui avait beaucoup de brebis. die veel schapen had. Est-ce que vous voyez? Zien we. Et En un pauvre een arme qui n'avait qu'une seule brebis, die maar 1 schaap had. qui nourrissait cette brebis comme sa propre fille. Eigenlijk die schaap aan het voeden was alsof het zijn eigen dochter was. Vous savez les pasteurs qui... Oh Zijn frère, pastoors die zeggen, comment tu as appelé ta femme bébé? hoe kun je je vrouw baby noemen? Papa Tika, Laat ça c'est cantique de Dat is cantique. hoog. Il a s'exprimer. Want laat de mensen zich Tu uiten. vas mener, tu vas mener la Il y a sainteté même dans le Je couple gaat de zelfs de quelqu'un. heiligheid in de kommer van iemand brengen. Le fait d'être comme un prêtre. Dat je net als een priester bent. Nee. Quand on a dit, Wanneer werd gezegd? une brebis, on parlait Het gaat de over wie hadden we? de la femme d'Uri. Over de vrouw van Uri. Pour dire, selon la Bible, Volgens de la Bijbel. femme, Dus die vrouw c'est aussi une fille. is ook een dochter. N'est-ce pas? Niet waar? C'est la Bible qui définit. Dus de Bijbel die definieert. Prenez cette brebis Neem dit comme aan. sa propre fille. Hij beschermde het eigenlijk alsof het zijn eigen dochter was. Et le riche, En de rijke, au lieu de bouffer les in brebis plaats van qui étaient, die schapen te nemen die il hij va had, prendre la brebis de l'autre hij gaat die schaap van iemand anders nemen. et pouvoir sacrifier. En het opofferen. David direct, David direct. pressé pour condamner. Hij ging direct veroordelen. Condamner, il faut Veroordelen. tourner sa langue. En hij ging hij liet zijn tong Il a volé, il a volé. gestolen. Sans preuve. Zonder Mais bewijs. dire, je suis convaincu. Zeg, ik ben ervan que c'est un voleur. overtuigd. C'est encore preuve. Oké, dat is nog een beetje schoon. Parce que quand tu es convaincu, c'est Want sans preuve. wanneer hein. C'est ma conviction. dan heb je geen bewijs. Het is mijn geloof eigenlijk. Parce que les femmes Want vrouwen sont comme ça. zijn zo eigenlijk. Les femmes Vrouwen, peuvent regarder comme ça. ze kunnen zo kijken. En zeggen, Ça, c'est un menteur. dat is een leugenaar. Comment tu sais? Hoe weet je het? Je sens. Ik voel het. C'est un menteur. Het is een leugenaar. Dieu leur a donné God, cette force. God heeft hem die gift gegeven. Hè? Et regarde, En ze kijkt om. aventurier. Dat is een avonturier. Est-ce que ouais? Begrijpen we? Quand les frères et les sœurs Broeder en zus veulent tricher, willen de bedrijf. ici ils font Hier doen ze. comme si c'était des Doen ze saints. alsof hij. Alléluia, alléluia. Alléluia. La femme regarde. De vrouw kijkt. Les deux ici, Die twee daar.
Il y a un lien. Er is een link. Maman, comment tu Hoe sais? weet je het? C'est une leçon. Zo voelt het. Il faut les observer. Je moet hem observeren. Je moet hem gewoon observeren. verras. En je zult het zien. Je zult het zien. Pendant que toi tu cherches Zodat jij aan het zoeken bent. ADN empreinte. En jij Elle n'a pas besoin de ça. vingerafdruk en DNA, maar zij heeft dat niet nodig, hè? Elle avait déjà trouvé la Ze solution. had de oplossing af. Sans ADN. Zonder DNA, Sans empreinte. zonder vingerafdruk. Begrijpen we? David. David. Ah, un tel homme on doit tuer. En we moeten hem, zo'n man moeten we doden. Le prophète dit, En de profeet zei, cet homme-là, die man, c'est toi. dat ben jij. Oh, Est-ce que vous comprenez? zien we. Donc vous allez comprendre Dus que we begrijpen dat. il Hij montre que laat zien dat celui qui avait beaucoup de richesses degene die veel rijkdom had, n'avait pas la justice. had geen gerechtigheid. Celui qui avait peu En degene die weinig had, agissait dans la justice. hij handelde rechtvaardig. Mais dans cela, Maar daar, comme on a parlé de brebis, omdat we het hadden over schapen, la brebis parle de qui? over wie heeft de schapen? La brebis parle du Seigneur. Het gaat eigenlijk over de Heer. Le Seigneur est une De brebis Heer is een lam qu'on a amené dat werd à gebracht la boucherie. bij het slachthuis. Elle n'a pas ouvert la En bouche. het lam heeft haar mond niet geopend. Est-ce que vous voyez? Zien we. Car Dieu a tant aimé le monde, De Heer, nous changeons. omdat Il, God zo il a donné sa seule brebis dat hij zijn enige Dat is schaap onwaar, hè? gegeven heeft. afin que Zodat quiconque croit zij die ne geloven périsse point. niet vergaan. Et En quand Jean vient, wanneer Johannes il komt, dit hij voici zegt, la brebis de Dieu qui ôte le péché du monde. zie hier het lam van God dat de zondes van de wereld verzoent. Est-ce que vous voyez? Begrijpen. Maintenant Israël Maar Israël a rejeté cette brebis. heeft dat lam verstoten eigenlijk. Et la brebis se retrouve où? Waar bevindt dat La lam? brebis se retrouve avec nous Dat l'église. lam bevindt zich met ons de kerk. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we. Maintenant Maar Israël Israël nu avait beaucoup de had sacrifices. veel offers eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Zien we. Israël Israël avait beaucoup Had de sacrifices, had heel veel offers, mais il n'avait pas la justice de maar ze Dieu. hadden niet de gerechtigheid van God. Mais nous, Maar nous wij n'avons qu'un seul sacrifice. wij hebben maar één offer. N'est-ce pas? Niet waar? Vaut mieux peu, Het is beter mais weinig, avec justice. maar met rechtvaardigheid. Que beaucoup Dan veel, de sacrifices veel offers sans justice. zonder gerechtigheid. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Comment nous allons obtenir la justice Hoe de gaan we de Dieu? gerechtigheid van God ontvangen? Ce n'est pas par les œuvres de la loi. Het is niet door de daden van de Est-ce que vous wet. comprenez? Zien we. Mais c'est par la foi. Maar het is door het geloof. C'est l'unique Dat is, sacrifice. dat is het enige offer eigenlijk. Voilà pourquoi la Bible En dit, daarom zegt de Bijbel. si vous péchez, Als jullie zondigen, après qu'il n'y ait plus de sacrifice, nadat er geen offer meer vous is, n'aurez plus de pardon. jullie zullen geen vergeving hebben. Est-ce que vous le savez? Weet jullie dat? Voilà pourquoi le Seigneur a dit, Daarom zei de Heer. on peut pécher contre Dieu, We kunnen tegen God zondigen. ça va encore. Dat is nog een keer. On peut pécher contre le We Fils, kunnen tegen de Zoon zondigen. ça va. Dat is ook nog een Mais keer. quand on pêche contre le Maar wanneer je Saint-Esprit, zondigt tegen de Heilige Geest, il n'y a pas de pardon. dan is er geen vergeving meer. Pécher contre le Saint-Esprit veut dire En quoi? wat wil het zeggen, zondig tegen de Heilige Geest? Quand tu lis la Bible, Wanneer je de Bijbel leest, tu délivres les gens avec l'esprit de Belzéboul. jij bevrijdt de mensen met de geest van Belzebul. Quand tu doutes, Wanneer je twijfelt. c'est la même chose, non? On fait un miracle. We richten Toi, tu dis que non. En jij zegt nee dan. Il a touché les fétiches des Nigériens. Hij heeft Est-ce que c'est différent avec ce que Is dat het verschil? les pharisiens avaient dit contre Met Jésus? wat de fariseeën zeiden tegen Jezus? Nee. Mais si ce miracle-là, Maar als dat c'est wonder, un miracle qui vient de Dieu, als dat een wonder is c'est que van tu as God, péché contre le Saint-Esprit, non? dat wil zeggen dat jij tegen de Heilige Geest hebt Donc, gezondigd. plus jamais tu seras pardonné. Dus nooit zul jij vergeven worden. N'est-ce pas? Niet waar toch? Ça, c'est Dat is copier-coller. kopiëren en plakken. Copier-coller. Kopiëren en plakken. Copier-coller. Kopiëren en plakken. Maintenant, Maar nu, quand wanneer de pastoor, vous savez qu'au Congo, weet je, même ici, ça dat peut is hier, arriver. hier Nous kan prêchons comme ça, we le preken voisin en de buurman, se moque de nous. die bespot was eigenlijk. Ah, ce sont des féticheurs. Ah, dat tout ça, zijn tout ça. mensen die... Ils le pêchent contre qui? Dat is een cult. Contre les Dat Saint-Esprit. zijn mensen die zondag tegen de Heilige Après, Geest. Dieu le touche, En dan gaat God hen aanraken. il vient à l'église. En ze komen hier in de kerk eigenlijk. Pasteur, Pastoor, en tout cas, je disais que ik zei altijd les miracles que tu faisais, Dat is c'était wonderlijk. vraiment les fétiches. dat het magie was eigenlijk.
Vous imaginez la réponse du pasteur? Jullie gaan toch het antwoord van de pastoor inbeelden, toch? Est-ce que le pasteur va De pastoor zegt, tu as péché contre le je hebt Seigneur? gezondigd tegen de Heilige C'est Geest. fini. Het is klaar. Parce que c'est ce qui est écrit. Want dat is wat er geschreven staat, toch? C'est pourquoi nous avons dit. Daarom hebben we gezegd, La Bible, de Bijbel, c'est une parabole. het is een parabel. C'est écrit. Het is geschreven in zwart op wit. Que quand tu Dat goûtes wanneer je la puissance de qui fait le miracle, macht, tu pêches contre le dus Seigneur. dat wanneer jij de macht eigenlijk tegenwerkt die een wonder verricht, dat je eigenlijk zondigt Mais tegen le hem. pasteur va te dire, Maar de pastoor zal je oh zeggen, non, c'est pas grave. oh nee, het is niet echt. Dieu ne tient pas compte du temps d'ignorance. Vous changez de verset quand même. God die telt de tijd van Est-ce que vous comprenez? onwetendheid. Pour gagner quelque Dus chose. om iemand te winnen, ga je eigenlijk de vers veranderen. Est-ce que vous voyez? Zien we. Oh, vous allez comprendre En we gaan zien dat quand Dieu s'est révélé wanneer God zichzelf comme openbaart étant als celui qui est au-dessus de toutes degene die choses, boven alles stond, quand quelqu'un péchait wanneer iemand zondigde contre la parole de Dieu, tegen de contre le commandement, tegen zijn gebod, il y avait er was le sacrifice. er was een offer. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we. Maintenant, Maar nu, quand on a crucifié le Seigneur, wanneer de Heer il a gekruisigd dit, werd, hij werd gezegd, Père, pardonne-leur, Vader vergeef hen, car ils ne savent pas ce want ze qu'ils weten niet font. wat ze doen. D'où Dus vous allez comprendre que we gaan zien dat au moment où Pierre va commencer à parler, op het moment dat Petrus il va dire, hij zal zeggen, c'est Jésus die Jezus que vous avez die crucifié. jullie gekruisigd hebben. Dieu l'a ressuscité d'entre les morts. God heeft hem Les gens se sont repentis. Mensen hebben zich Ils bekeerd. ont obtenu le pardon. Ze hebben vergeving gekregen. Maintenant, la Bible dit Maar de Bijbel zegt que celui qui a des oreilles degene die oren heeft, entende ce que l'Esprit dit dat hij hoort wat de geest zegt tegen de kerk. celui qui refuse d'écouter ce que l'Esprit dit aux églises, il pêche contre qui? En degene die weigert om te horen wat de geest zegt Qui tegen va de sacrifier kerk, pour lui? die is eigenlijk aan het zondigen tegen de Heilige Geest. Le péché contre le Saint-Esprit, En wie gaat daarvoor opofferen? c'est de refuser ce que le Saint-Esprit est en train d'enseigner maintenant. Zondigen tegen de Heilige Geest is eigenlijk weigeren om te Si tu luisteren ne crois pas wat ça, hij je nu zegt. En als je il daar n'y a niet plus gelooft, de sacrifice dan is er geen offer meer voor hem. pour que Zodat tu obtiennes te pardon. dat jij jouw vergeving krijgt. Mais si tu crois, Maar als je gelooft, il va te faire participer au sacrifice de Christ. hij zal jou laten meedoen aan het offer van Christus. Est-ce que vous voyez? Zien we. Nous n'avons qu'un seul Dus sacrifice. we hebben maar één offer Nous eigenlijk. n'avons pas beaucoup. We hebben niet veel meer. Vaut mieux Het is peu, beter. mais Weinig. avec justice. Maar met Que rechtvaardigheid. beaucoup de revenus, Dan veel inkomen, dan veel mais rijkdom. avec injustice. Maar dat oneerlijk gekregen hebben met onrechtvaardigheid. Heureux Gelukkig l'homme is de mens à qui Dieu n'impute pas son iniquité. aan wie God zijn ongerechtigheid niet oplegt eigenlijk. N'est-ce pas que Is het niet zo quand nous disons que nous sommes saints, dat wanneer we zeggen dat we heilig zijn, directement, direct, maman, mama, tu es sainte. ben je heilig? Toi, tu ne pêches pas. Jij zondigt niet. N'est-ce pas? Niet waar? Voilà la question. Dat is de vraag toch? Bon, même si je pêche, Ook al zondig ik. l'avantage que j'ai, Het voordeel dat ik heb, Dieu God m'a accordé le pardon. heeft mij de vergeving Non gegeven. pas parce que j'ai les bonnes choses, En niet omdat ik de mais goede parce que j'ai cru. maar omdat ik geloofde. Est-ce que vous voyez? Zien we. Abraham a cru Abraham geloofde. et Dieu En God imputa la justice. gaf Abraham de gerechtigheid. N'est-ce pas qu'il avait menti? Hij heeft toch gelogen? Que Sarah n'était pas Dat sa femme. Sarah niet zijn vrouw was. Est-ce que Dieu a compté ça? Heeft God dat geteld? Dieu n'a pas compté. Hein? God heeft dat niet geteld. Hè? Il a menti. Hij heeft gelogen. Quand on dit, ah, En wanneer we zeggen, oh, mais c'était sa oh, soeur. maar het was dus een Mentir, c'est gagner. is, Quand tu ne dis pas la wanneer je niet vérité, de waarheid tu ziet, mens. dan lieg je. Parce que tu mens Want je liegt proprement. op een schone manier. Il faut parfois savoir mentir proprement. Soms moet je weten hoe je Toi, tu liegt op een mens schone de manier. manière sale. Jij liegt op een vieze Eh, je manier. n'étais pas là. Je ne suis pas allé Ik ben niet aan là. jou. Et pourtant, on t'a vu. Maar we hebben je gezien. On t'a même pris des photos. We hebben zelfs foto's gemaakt Tu en op mens. Facebook gezet en je liegt. Il faut mentir Je moet op proprement. een schone manier liegen. Tu ne dis pas. Je zegt niet.
Mentir proprement. Een schoon liegen. Tu viens, Je komt, tu dis je zegt une partie de vérité. een deel van de waarheid. Et l'autre partie, En dat andere deel, tu gardes ça. dat haal je bij. C'est ça. Dat is het eigenlijk. C'est ce qu'Abraham a Dat fait. is wat Abraham gedaan heeft. N'est-ce pas? Niet waar? Deuxième exemple. Een tweede voorbeeld. Rahab, Rahab. la prostituée. Vous connaissez De l'histoire? prostituee. Jullie kennen het Rahab, la verhaal prostituée. van Rahab. Elle a reçu des espions. Zij heeft spionnen ontvangen. Directement, la police est venue. De politie is gekomen. Elle comprenait. Zij begreep. Allez vous cacher. Ga jullie verbergen, ga verstoppen. En ze verstopten zich. On les a cachés Ze werden verstopt sous les tiges de lin. onder de linnen laken zijn. Le lin, Dus linnen, dans la parole, in het woord, parle de la justice. gaat over gerechtigheid eigenlijk. Car la Bible dit, Want de Bijbel zegt, elle est habillée en robe ze werd de gekleed fin lin, in een jurk van fijn qui linnen. sont des œuvres justes, En dat des zijn, œuvres de dat justice. zijn werken van de rechtvaardigheid. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Maintenant, on a entré. Maar nu, Si elle avait dit, als ze niet had je gezegd, n'ai pas reçu, ik heb niemand ontvangen. on allait l'attraper. Ze gingen haar Tout le monde l'a Want vu. iedereen had Tout le monde sait que c'est une Iedereen wist dat ze prostituée. een prostituee is. En zij- Elle prend les Zij clients. neemt klanten. Hè? Klant vangt klant. Elle a regardé, Geef me. ça ce sont des nouveautés. Dit zijn nieuwe. Direct, venez chez moi. Direct, kom bij mij. Direct. En direct. Elle croyait que Ze geloofden dat. les gens allaient lui donner l'argent. Direct parole. Ah, Direct, ze gaf een woord. c'est vrai. Ah, Vous dat is êtes waar. venu nous délivrer. Die zijn gekomen om ons te bevrijden. Elle était intelligente. Ze was intelligent. Hè? Ok, c'est vrai. Je les ai reçus. Parce qu'elle sait que tout le Want monde ze sait wist dat que iedereen wist. partie des vérités. Dus ze heeft een deel gegeven van de waarheid. N'est-ce pas? Niet waar? Après, En dan elle prend, neemt ze. elle cache une autre En ze gaat partie. het andere deel Je van. les ai cachés. Ik heb hem verstopt, heeft ze niet gezegd. Hè? Ils étaient venus, Ze zijn gekomen. mais ils sont déjà partis. Maar ze zijn al weg. Les gens ont dit, ah, c'est vrai. Parce qu'on nous a signalé qu'il y a eu des gens Er werd gesignaleerd dat er mensen bij jou waren. Entrez. Ja? Kom binnen. Si vous allez voir. En je gaat kijken of je Parce que iets vous hebt voyez, gezien. elle a menti proprement. En ze heeft op een schone manier gelogen. Bon. Que le Seigneur Dat de Heer nous soit favorable. jullie genadig is. Vaut mieux peu, Het is beter weinig te hebben, mais avec justice. maar met rechtvaardigheid. Que beaucoup Dan veel sans justice. zonder rechtvaardigheid. Que Dieu vous bénisse. Dat God jullie zegen. Dans le nom de notre Seigneur.